Zo sjocht Vitens het graag, de hoen onder de line. In het Ritske bos tussen Burgum en Noordburgum wordt zo'n 100 miljoen liter drinkwater per jaar oppompt. En dat skinne drinkwater, dat maakt extra blauwen. Vitens doet daarom nou een oproep aan hoenderbezitters. Nou, het is eigenlijk dat we gewoon wat signalen hebben opgevangen dat er mensen toch vaker hun hond hier los hebben laten lopen. En dat er ook wel hondenpoep blijft liggen. En wij nemen gewoon signalen gewoon heel serieus. En als wij dat horen, dan willen we er gewoon alles aan doen om het wel te verzorgen dat we in ieder geval ons best hebben gedaan om het gebied te beschermen. En vandaar dat we dus ook hebben gekozen om de borden te wijzigen op dit moment. Hoenen dus onder de line en de hoenenpoep opruimen. Als je dat net doet, kan dat best vierstrekkende gevolgen hebben. Als er ergens hondenpoep blijft liggen, dat kan uiteindelijk in het grondwater terechtkomen. En ja, in hondenpoep zitten medicijnresten, vlooienmiddel en alle andere dergelijke dingen die je eigenlijk niet in je drinkwater wil. Dus vandaar dat het dus ook gewoon heel goed is om dat op te ruimen. Daarnaast wat ook nog speelt is, we hebben gewoon monteurs in dit gebied lopen. Want het is gewoon een drinkwaterwinning. En die zijn bezig in en aan en om de put. En die willen niet dat ze straks in een hondendrol staan en dan in een windput werken. Want dat komt dan uiteindelijk in het drinkwater terecht. Dus dat willen we niet. Dags wil Vitens het bos graag hier op een harde verheldsnien, maar dan moet er wel wat verrooien. De reden dat mensen hier natuurlijk willen lopen is omdat het zulke mooie natuur is. En dan moeten we er wel voor elkaar voor zorgen.